Hallo allemaal, ik ben Otto Ome. Ik heb mezelf een Fitbit Sense aangeschaft. Deze Fitbit Sense heeft een ingebouwde GPS. Je wandelt of je loopt een mooie route. Dan kan die Fitbit Sense die mooie wandeling registreren. Hoe download je nu die GPS-file op die Fitbit Sense naar je computer? Om daarna deze GPS-file te kunnen bekijken op bijvoorbeeld Google Earth of om die GPS-file op een Garmin GPS te zetten. Ik leg het je allemaal uit in deze video. Blijf kijken. Hallo, ik ben Otto Ome. Welkom op mijn YouTube-kanaal. Als dit de eerste keer is dat je op mijn YouTube-kanaal komt, druk dan even op die abonneerknop en zet ook het belletje aan. Ik heb ook een unboxing van mijn Fitbit Sense. De link staat in de beschrijving en rechtsbovenaan verschijnt nu ook diezelfde link. De GPS aanzetten op je Fitbit Sense is niet moeilijk. Swipe naar links, kies Exercise, kies dan Hike of Run en je ziet GPS Connecting. Je wacht tot de GPS connectie heeft gevonden met de satellieten en je drukt op de oranje startknop. En je route wordt geregistreerd. Hoe download je nu die GPS-file van je Fitbit Sense? We gaan eraan beginnen. Bij thuiskomst synchroniseer je jouw Fitbit Sense met de Fitbit app op je smartphone. In mijn geval is dat een iPhone. De Fitbit app werkt quasi hetzelfde op een Android smartphone. Je opent de Fitbit app. Als deze niet direct synchroniseert, swipe je eens naar onder. De app is nu aan het synchroniseren met je Fitbit Sense. Na synchronisatie zal met een kleine vertraging je wandeling op de app verschijnen. Je selecteert de wandeling en je krijgt allerlei gegevens te zien van je route. Tempo per ronde, je hartslagzones, hartslagcurve, de impact op de dag. Eerst nog een bemerking. De GPS-file die je kan downloaden uit de Fitbit-app is een TCX-bestand. Het is dus geen GPX-bestand. Geen zorgen, in dit filmpje leg ik je uit hoe je een TCX-bestand converteert naar een GPX-bestand. Wat is nu een TCX-bestand? Een TCX-bestand is een bestand dat wordt gegenereerd door Garmin en Fitbit-apparaten. Het bestandsformaat van een TCX-bestand is XML, juist zoals dat is voor een GPX-bestand. Het verschil ten opzichte van een GPX-bestand is dat een TCX-bestand ook sportinformatie bevat, zoals afstand, verbrande calorieën, hartslaginformatie enzovoort. Maar hoe krijg je nu die route op je computer? Je selecteert de drie puntjes rechts bovenaan. Selecteer exporteren als TCX-bestand. En je kan kiezen uit verschillende mogelijkheden. Ik laat e-mail, Messenger en WhatsApp zien. Hoe exporteer je die file nu met e-mail? Selecteer e-mail, type het e-mailadres en een onderwerp en druk op verzenden. Hoe exporteer je met WhatsApp? Je selecteert de drie puntjes rechts bovenaan. Selecteer exporteren als TCX-bestand. Selecteer WhatsApp. Ik kies de groep file sharing, een groep met alleen mezelf in. Selecteer volgende en selecteer stuur. Hoe exporteer je met Messenger? Je selecteert de drie puntjes rechts bovenaan. Selecteer exporteren als TCX-bestand. Selecteer Messenger. Je zoekt je eigen naam en je klikt op verzenden. Hoe plaats je de geëxporteerde files op je computer? De GPS-file verstuurt met e-mail. Hier zie je de file in de bijlagen. Je download die file en zet hem ergens op je computer. De GPS-file verstuurt met Messenger. Open Facebook. Je moet ingelogd zijn op Facebook. Ga naar Messenger. Je kiest jezelf. Je ziet, je hebt een bijlage. Klik erop. Hier zie je de bijlage, de GPS-file. Je klikt erop en deze wordt gedownload in je downloadfolder. De GPS-file verstuurt met WhatsApp. Je opent WhatsApp op je computer. Als je wilt weten hoe dit werkt, kijk dan naar mijn filmpje. Link in de beschrijving en je ziet nu rechtsboven ook de link.
Hier zie je het bericht met de GPS-file aan de linkerkant. Klik op het pijltje om te downloaden en plaats de GPS-file ergens op je computer. Hoe converteer je de TCX-file? Het bestand dat je hebt gedownload is een TCX-file. Om deze op Google Earth te krijgen, moet het een KMZ-file zijn. Om deze op je GPS te krijgen, moet het bijvoorbeeld een GPX-file zijn. De TCX-file moet dus geconverteerd worden. Dit kan op de website gpsvisualizer.com. De link staat ook in de beschrijving. Convertering van de TCX-file voor Google Earth. Kies je TCX-bestand. Choose Output Format Google Earth. Klik op Map it. Klik op de link voor de KMZ-file. En dan wordt deze gedownload in de downloadfolder. Open de downloadfolder. Klik op het KMZ-bestand. En Google Earth laat de wandeling zien. Convertering van de TCX-file om een GPX-bestand te verkrijgen. Kies je TCX-bestand. Choose Output Format GPX-file. Klik op Convert it. Klik op de link voor de GPX-file. En dan wordt deze gedownload in de downloadfolder. Deze GPX-file kan je nu bijvoorbeeld op een Garmin GPS zetten. Als je niet weet hoe dat moet, kijk dan naar mijn filmpje. Het is een zeer populair filmpje op mijn YouTube-kanaal. Link in de beschrijving en je ziet nu rechtsboven ook de link verschijnen. Geef me een vette duim omhoog, abonneer je gratis op mijn kanaal, zet ook het belletje aan, deel het filmpje met je vrienden en laat ook wat commentaar achter onder het filmpje. Dag!